Ik wil u nog 5 stellingen meegeven. De eerste is, journalistiek zal de wereld niet redden. Misschien vindt u het een beetje spijtig dat ik met deze boodschap kom. Maar ik vind dat je die pretentie niet mag hebben en het is ook niet zo. Ook uit het academische werk dat ik doe voor de Universiteit van Leuven rond dit soort problematiek, maar dan gaat het eigenlijk vooral over de rol van media in conflict situaties, heb ik al lang geleerd, gewoon uit academisch onderzoek, uit wetenschappelijk onderzoek, dat journalistiek in grote mate een megafoonfunctie vervult. Dat wil zeggen, journalistiek versterkt wat er al aanwezig is. Maar dat natuurlijk, wat wij zien dat er aanwezig is, maar ik wil niet te veel in herhaling vervallen, maar versterkt. Maar verandert de realiteit niet. Heel dikwijls hoor je spreken over de pers, de journalistiek, als de vierde macht. Ik kan u zeggen dat ik na binnenkort 23 jaar, eigenlijk iets langer, of ja, compactweg 23 jaar in dat vak, dat ik op dat punt, ja, is dat best pessimistisch? Nee, ik zal zeggen realistischer geworden ben. Journalistiek is niet een macht, maar journalistiek is vooral een instrument. En een instrument dat heel dikwijls door de eerste 3 machten en dus ook misbruikt kan worden. En heel veel journalisten zijn puppet on a string. Zijn poppetjes aan een touw. Zijn poppetjes aan een touw en dikwijls beseffen het zelf niet. Maar het gaat nog een stap verder. Die andere machten, degenen die de macht hebben, en dan bedoel ik evengoed een presidentiële macht, een rebellenbeweging, een economische macht, het kunnen alle andere mogelijke machten zijn, die beseffen dat dikwijls ook niet, want die hebben heel veel schrik van die journalistiek. Maar het is structureel, steekt het zo in elkaar. Het is een systeem dat zo werkt. Dat is de reden waarom ik u helemaal in het begin het had over dat journalistiek formaat en zo. Je hangt eigenlijk vast aan zoveel structurele factoren dat je als journalist je verontwaardiging, je engagement bijzonder handig moet kunnen kanaliseren als je het al wil en kan doen om het uiteindelijk tot bij je kijker, je lezer, je luisteraar te brengen. Het tweede element dat ik u nog wil meegeven, dat is de waarheid bestaat niet. En dat is voor mij ook een van de ergernissen. Af en toe mag een mens zich wel eens ergeren, maar niet te veel, want dat is heel slecht voor de gezondheid. Maar toch is het een van mijn ergernissen, dat is dat je nog zo dikwijls hoort en leest en ziet op televisie. En zeker televisiejournalisten zijn daar nogal sterk in, omdat hun ego dikwijls groter is. Het ego van een televisiejournalist is groter om de heel eenvoudige reden dat hij op het scherm komt. Een krantenjournalist is heel dikwijls niet bij naam en zeker niet bij foto, bij beeld gekend. Een televisiejournalist wel. Dat vergroot je ego. Een televisiejournalist is bijna per definitie ijdel. Als je dat niet bent, kan je die job heel moeilijk doen. Want als je schrik hebt om iets voor een camera, als ik schrik zou hebben om hier vandaag voor u te staan, dan kan ik laten staan dat ik voor een camera zal staan. We hebben een heel aantal collega's bij ons die televisiejournalist zijn, maar die u nooit ziet, omdat ze sterven voor de camera. Het is goed dat die er ook zijn, want dat betekent dus ook dat er een hoop werk op de achtergrond gebeurt, van mensen die niet zo haantje de voorste zijn. Maar precies die ijdelheid en het feit dat je daardoor meer dan eigenlijk toegemeten mag worden in mijn ogen, een geloofwaardigheid krijgt, een autoriteit krijgt bij je publiek, doet nogal wat televisiejournalisten verleiden om iets voor te stellen als de waarheid. Ik ken dat. Ik zal u dat hier een keer komen uitleggen. Dames en heren, het spijt me bijzonder, maar naar mijn ervaring, de waarheid bestaat niet. En dan heb ik het niet over objectiviteit, dat is nog iets anders. Objectiviteit is iets langs verschillende kanten belichten. Het gaat mij over het definitief weten hoe iets nu echt in elkaar steekt. Tot vandaag, we zijn 17 jaar, 18 jaar later, tot vandaag weten we nog altijd niet precies wat er eigenlijk in Rwanda gebeurd is in 1994. We weten natuurlijk dat er veel doden gevallen zijn en we weten dat er gemoord is en we weten zelfs voor een aantal gevallen wie er gemoord heeft. Maar hoe dat machtsspel in elkaar staat, toch zijn er de afgelopen 10, 15 jaar zoveel grote waarheden over bijvoorbeeld het Rwanda-dossier verkondigd. Voor mij is het duidelijk, de journalistiek is een organisch, dynamisch gegeven en wie de definitieve waarheid denkt te poneren, dwaalt. Dat is mijn ervaring ermee. Nochtans, en dat toch even aan de positieve kant, als je het zo wil bekijken, heb ik er willen bijzetten, ons verhaal verlegt een steen. En daar geloof ik wel in. Naar het woord van Bram Vermeulen. Ons verhaal verlegt een steen. Ik heb altijd wel de stille hoop. En soms merk ik dat ook. Als ik lezingen geef over Congo bijvoorbeeld, merk ik wel
dat het feit dat je bepaalde verhalen brengt, toch wel sommige mensen af en toe over dingen doet nadenken. Ik hoop alleen dat ze dat dan niet zomaar slikken, maar dat het wel doet nadenken. Situaties, mensen, problematieken, en dat dat mensen doet nadenken over zichzelf, over ons leven in deze wereld. Ik denk wel dat journalistiek een steen kan verleggen in de rivier, maar het zal de rivier niet afdammen of de rivier doen verleggen. Absoluut niet. Open een steen en soms maar een kleinigheidje. En dus heb ik voor mezelf genoteerd dat we eigenlijk als journalisten, en dat probeer ik toch voor mezelf, moeten leren leven met de beperkingen. En het leren leven met de beperkingen doet precies het leven aanvaarden. Wanneer jij vertrekt als journalist van de overtuiging, en ik merk dat heel dikwijls bij mijn studenten, want ik heb niet alleen studenten in Leuven, maar ik geef ook aan een paar hogescholen lessen, dat zijn dan opleidingen journalistiek, zie je heel veel jonge studenten die nog vertrekken, en ik wil hen daar niet uit het hoofd praten, want het is zo mooi en ontwapenend, maar zo met het idee van ik ga de wereld veranderen door de journalistiek. En ik wil daar niet te pessimistisch over doen tegenover hen, ik laat hen wel een klein beetje in de waan, ik probeer hen wel wat met de voeten op de grond te zetten, maar ik denk dat je alleen maar het leven, en ik bedoel er in dit geval mee het journalistieke leven, maar misschien geldt het wel voor elk leven, het leven kan aanvaarden zoals het leven loopt, wanneer je de beperkingen van het leven aanvaardt. Want wanneer je eindeloos blijft aanbotsen tegen ambities die je niet kan waarmaken, dan word je natuurlijk compleet afgestompt, letterlijk. Nu, in heel veel gevallen natuurlijk zijn er mensen die dat net het omgekeerde doen, die zichzelf zodanig veel beperkingen opleggen, en dat is natuurlijk niet mijn eigenheid, en dat is toch niet wat ik wil doen. Ik vind dus ook dat je nooit het vuur mag verliezen. Als je begint met zodanige beperkingen aan te voelen, dat je op den duur niks meer gaat doen, ja, dan ben je ook niet geschikt voor dit vak. Ergens moet je dat vuur blijven aanwakkeren. Ik wil afsluiten met nog één kleine reportage van 2 minuten. En ik wil u die reportage laten zien, omdat ik het het is een van die reportages waar ik eigenlijk zelf heimelijk wat trots op ben. Omdat die verschillende lagen bevat. En het is natuurlijk spijtig dat precies in een journaal dat je zelden die verschillende lagen kan laten zien, om de eenvoudige reden dat mensen dat maar 1 keer zien. En als mensen iets 1 keer zien, dan detecteren ze dikwijls maar alleen de bovenlaag, het simpele verhaal. Terwijl het eigenlijk een verhaal met verschillende lagen is. Het is een verhaal dat ik in 2005 gedraaid heb in Congo, en dat gaat over in het diepe binnenland. Dat was toen een journaalreeks en die heette Diep in Congo. En het gaat hem eigenlijk over het economische overleven. Hoe mensen in zo'n situatie in Congo overleven. Ik laat u het nog even zien bij wijze van afsluiting. L'usine s'est arrêtée suite aux pannes de la chaudière, c'était en 1990. Et pourquoi on n'a pas réparé cette panne? Donc le projet de la réparation était en cours, mais ça a été considéré par les troubles de 1996. Et depuis lors, l'usine ne fonctionne plus. Depuis 1992, l'usine ne fonctionne plus, mais on est en train d'essayer de la tourner en moitié. Nous faisons la production à l'extérieur et nous tournons à l'intérieur. Lorsque l'arrêt était en 1992, on avait quand même suspendu d'autres travaux. Et lorsqu'on a repris à tourner cela manuellement, on avait encore repris d'autres travaux puisqu'il n'y avait pas de salaire. Nous travaillons toujours comme ça. Nous continuons avec le terrain. Donc le dernier Européen qui nous a quittés, c'était M. Toro. Cela, c'était en 1994. Qu'est-ce que ça a changé pour vous que les Blancs ont quitté? Moi, j'ai essayé de marquer une machine et un véhicule. Après, le véhicule était en panne et une machine de café était en panne aussi. Alors après, moi, je réponds comme ça. Je me suis seulement le peu de travailleurs, le peu de la maison qui reste ici. Voilà, il y en avait cassé. C'est moi qui avais réparé toutes les maisons. Tous les 3 maisons, c'est moi qui avais réparé ça. C'est moi qui coupe ici, moi-même. Je suis passé la nuit ici, on avait cassé le vélo, voilà, l'image. C'est un militaire qui avait cassé,
Dans la moelle du sous-sol, on a ramassé tout le visage. C'est moi qui ai fabriqué tout ça. Ma mère, c'est lui qui avait cassé, ramassé tout. Le départ des Belges pour vous, c'est triste? Triste. Gratis. Ils auraient dû rester. Ma femme est reposée de l'eau. Au moins, on va se laver le corps. Il n'y a pas les moyens. Il n'y a plus d'eau qui sort. Il n'y a rien. Il n'y a rien. Il n'y a rien. C'est la cuisine? La cuisine. Il n'y a rien. J'ai souffert beaucoup ici, avec mes enfants. Laten we toch maar eindigen met een wat mooiere foto.